volgende wat we gaan doen. Heel veel vaak in wedstrijden heb je wel eens dat je naar de basket draait. Ja, en dat je merkt, het is vol. Ja, soms gaan we, je hebt mensen die gaan blijven doorgaan, dus je gaat gewoon doorheen. Dat kan heel vaak, maar soms is het ook zo vol dat je eigenlijk terug moet. Nou, wat je niet wil hebben, is dat je hier in de bucket de bal moet oppakken en moet pivoteren. Dus wat we gaan doen, ja, we gaan proberen de bal wat meer levend te houden, wat meer te drijven. Dus we gaan zo direct hier starten. Wat we gaan doen is we drijven naar dit punt. En op dit punt, ja, moet je even indenken dat je allemaal mensen hebt die op je af komen stormen, die komen helpen. Drijf je hem weer naar buiten. Ja, achterwaarts ga je weer naar buiten, met je borst naar de ring. Kom je bij dit punt aan, kun je weer hetzelfde doen, kun je weer naar binnen gaan. Bap, hé, hey, komen weer allemaal naar me toe. Pats, weer naar buiten, gele dingetje. Dan ga ik naar de basket en neem ik hem door en maak ik hem inleg. Yes? Dat is het eerste stuk. Waarom is het belangrijk? Nou, wat we willen is dat we onze aanvallende technieken wat beter gaan maken, dat we kunnen penetreren en ook achterwaarts weer eruit kunnen gaan. Zodat we vervolgens, als Dayo eens komt, als Dayo zou penetreren naar de basket, dat we vervolgens ook en weer terug gaat, dat we ook gaan verdedigen. Ja, dat we dat direct ook gaan verdedigen. Dus dat betekent dat we eerst moeten leren hoe we goed naar achter kunnen dribbelen. En hoe we goed de ruimte kunnen maken om vervolgens goed te leren verdedigen. Yes? Alright, wat we gaan doen, we beginnen. Eerste vanaf hier. Wie? Dayo. Eerste begint vanaf hier. Beginnen heel even alleen naar rechts. Ja, als ik zeg dat we met links ook verder gaan, gaan we ook naar links. Yes, Dayo begint. Kom. Pap, voeten, borst naar de basket, borst naar de basket. Belangrijk dat je je borst naar de basket houdt. Yes, go. Wat, snel naar buiten, snel naar buiten. Goed zo, Stijn. Snel op, binnen met je hoofd naar voren. Go, go. Pap, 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 pap. Goed zo, goed zo, goed zo. Let's go, pap. Snel naar buiten, snel naar achter, hè. Dus snel naar binnen bij de kick, snel naar achter. Dit, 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 snel, snel, snel. Snel, snel. Sneller, Stijn, sneller. Tak, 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 sneller, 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 joh. Hé, nog een klein dingetje, hè. Als we naar binnen gaan, heb je meestal wel een beetje de bal voor je. Maar op het moment dat we naar buiten weer gaan, kan ik niet de bal voor me blijven houden, want daar zijn mijn tegenstanders. Dus wat ik wil, is dat je wat meer achter je gaat dribbelen. Ja, wat meer de bal naar achter. Ander belangrijk dingetje is dat je op het moment dat je naar achter gaat dribbelen, je borst naar de basis moet houden. En in ieder geval je voeten. Op het moment dat ik dit ga doen, ja, is er eigenlijk maar één optie. Ja, dat is naar achter. Of een beetje duwen. Het is niet echt op de start. Terwijl als ik dit blijf doen met mijn voeten naar de basis en de man komt voor de stiel, dan kan ik er meteen weer voorbij gaan. Ja, aan de andere kant. Zwaar. Voeten naar de basis, dan kun je snel weer staan. Yes? Bal achter je voeten naar de basis. Go! Bal achter, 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 achter. Voeten naar de basis. Go, go, go. Snel naar achter. Ja, ja. Als hij daar is, ga je. Hé, hey, weer niet eruit. Ja. Staan er eruit. Staan er eruit. Staan er eruit. Go! Go, go. Go, go, go. Wat ik opsteek. Vier. Vier. Ja, go, go, go. Doorgaan. Yes, yes, door, door. En blijf dribbelen, hè. Je moet nog wel blijven dribbelen, wel snel blijven gaan. Yes, ja, staan, staan, staan en door, staan en door. Doodkast, doodkast. Sneller, sneller, sneller. Sneller. Sneller naar binnen. Alright, we doen nu hetzelfde. Ja. Alleen nu, op het moment dat je hier binnenkomt, ja, wil ik dat je weer naar buiten gaat.
Met dezelfde hand. Ja, hier maak je een handwissel, nog een handwissel. Achter je rug. Ga je weer naar binnen. Yes. Ga je weer naar buiten. Hier doe je weer hetzelfde. Handwissel, handwissel. Baseline opzoeken. En score. We doen hem. Jij gaat naar rechts, jij gaat naar links. Jij gaat naar rechts, jij gaat naar links. Om en om. Ja, yes, klopt. Handwissel, handwissel, handwissel. Ja, wel snel, hè? Naar binnen snel. Handwissel, handwissel, even snel. Maak niet uit wat voor handwissel je maakt, dus maar handwissel, handwissel, snel. Handwissel, handwissel, stap. Controleren, controleren. Handwissel, handwissel, draai ook. Nee, handwissel. Als je buiten bent, zet dat dan. Ja, je gaat naar buiten. Dan kan je niet je handwissels een beetje hier tussendoor zitten trillen. Ja, nee, het is naar buiten. Je hebt je man weer voor je staan. Pat, ik ga naar binnen. Nee, ik ga niet naar binnen, want hij reageert. Pat, ik ga er weer voorbij. Hier aan deze kant. Ja, zo moet je het doen. Voilà, wat we nu gaan doen, is dat we even iemand een beetje mee gaat verdedigen. Dus wat we hebben is, de eerste man heeft de bal, de tweede man niet. De tweede man gaat verdedigen. Yes? Wat is de bedoeling van de verdediging? Ja, je laat hem een beetje er voorbij gaan. Maar je gaat wel steeds met hem mee. Dus op het moment dat hij naar achter gaat, ik zal het één keer voor de kast. Ja, kast komt. Sneller, sneller. Zo snel. Nog een keer. Ja, dus we laten afspreken dat we hier beginnen. Ja, kast komt. Mee naar buiten. Om een beetje druk te zetten, maar dat gaat niet op. Kom. Dichter erop, de Mila. Dichter. Pap, pap. Daar. Snel wat daar, kom. Daar is het ook. Ja, go hoor. Ja, links, ja. Pap, pap. Snel. Dichter erop. Laat het een beetje beter binnen, hè. Let's go. Zo, dichter erop staan. Doe je knieën. Dichter erop, gast. Armlengte. Dichter erop. Stop. Armlengte. Ja, zorg dat je armlengte op zijn borst blijft. Doe hem nog een keer. Kast, liever. Raoul, aanval. Ga naar links. Go. Pak, dichter erop. That's it. Goed zo, lekker bezig. Pak. En erop, blijf. Sneller naar buiten, Raoul. Handwissels alleen buiten doen, hè. Wat? Hij is in deze gaan verdedigen. Dan, armlengte, niet in de. Stop, terug. Je laat iedere keer zo'n afstand van de zak. Ga eens verdedigen, ga eens aanvallen daar. Kom eens, nou jij gaat niet verdedigen. Je houdt armlengte, altijd. Armlengte, go, armlengte. Stop. Volgende keer. Dit is geen armlengte. Ja, kom eens aan. Ja, dit is niet. Ja, continu ben ik bezig.